Het is weer dinsdagmiddag, beste kijkers. En we zien weer eigenlijk erin geslaagd om weer een prachtige vrijwilliger in het Remuntje te vinden. En voordat we de vrijwilliger even aan de conveur stellen, ga ik even naar degene die mij op patent heeft gemaakt. En dat is de gildemeester van het Reuzengilde in Remun, Ger Wester. Ger, ja, toen heb je me een keer gezegd, wie voor het gatentreffer hadden. Goh, toen heb je het vrijwilligersprogramma, maar we hebben ook nog wel een paar vrijwilligers en een paar hele bijzondere. En toen heb je een hele bijzondere aanbevolen, de ontzeuren. Ja goed, het Reuzengilde is al vanaf, en dat zal El dadelijk ook vertellen, ik dacht vanaf 750 jaar Remun. En toen is het ontstaan. En toen was toch El al een van de eerste ook al gelijk wat lid is geworden. En ja, dat is nu dit jaar 40 jaar. Dus het is nu het langste lid bij onze vereniging. Het heeft natuurlijk ook heel veel gedaan voor de vereniging. Heel veel met uitgetrokken. En ja, Elle heeft nu toch op een gegeven moment een leeftijd wat zegt van, ik kan nog net de kleren aan, maar metlopen, dat gaat het niet meer weer. Maar goed, vereren El nog altijd dat het een lid is van onze vereniging en dus ons ondersteunt. Ja, maar als ik even tel, 82. Ik kan me dat herinneren als de dag van vandaag, 750 jaar Remun, ja, want binnenkort hebben we 800 jaar Remun. Dan is El al 46 jaar bij of het. Klopt dat? Ja. Net zoals onze Reus, die volgend jaar 45, maar met 800 jaar is Reus 50 jaar. Zijn verjaardag, ja goed, dat is een hele leeftijd, ook voor El en ook natuurlijk voor onze Reus ook. Ja. Ja, maar zo gaat zien als El dan ook nog een keer de halve eeuw vol kunt maken. Hè? Die geven in het train nog. Hè? Ja. Ik kon het eigenlijk even vragen natuurlijk. Hè? Ik ben de vorige week even door geweest, even met El gekald. Nou, dat heeft me nog gewoon goed verteld. En we hebben over de Donderberg gehad, en over de Bondjeavond, en over de Donderbul, en over de Tonnenclub. En zo ging het, ja. Ja, maar El heeft nog meer dan maar. We gaan eens even naar El toe. El, dan zitten vrienden dingen in de achtertuin. Ja. Aanvankelijk zo, in deze tijd kan ze binnenin in de achtertuin zitten, maar dat is heerlijk weer. Toen ben ze vereerd als ze als vrijwilliger van de week werd uitgeroepen door een van die eigen verenigingen. Ja. Door de Reuzengilde ben ik aanbevolen. Ja. Maar je leeft ook al dezelfde tijd rond bij die Donderbul, of niet? Al 46 jaar ben ik lid van de Donderbul, ja. Okay. En dan zien we zeker wel 50 jaar. Ja, wie Ed Dekkers, wie de Prins was, ik weet het jaar niet precies. Ja, en toen was je van tevoren leep je al ooit, maar toen is je vrijwilliger geworden. Dat is een van de bij gekomen, ja. Maar ja, een beetje van hoe het verder. Vroeger nog even gewoond, maar al bijna 60 jaar woonachtig op die camp. Ja. Wie komt ze nu op die Donderberg terecht dan? Ja, omdat mijn zus Beb Hanning was, dat woonde op de Donderberg. En zijn man was lid van de Raad van de LF. En toen heeft dat dus eigenlijk metgenomen, dat weer doorheen. En dan was het altijd hartstikke gezellig. En dan zijn we toen erbij gegaan. En dat is al zoveel jaar geleden. Ja, en dan heeft die man nog in het bestuur gezeten, geloof ik toch, of niet ook? Mijn mens was eerst bij de Raad van de Elf, later is de voorzitter geweest van de Donderbul. Ja. En zat je ook nog in het bestuur van het Reuzengilde, of niet? Mijn mens zat in het bestuur van de Reuzengilde. Hij was nog in het bestuur wie er gestorven is, ja. Ja. Dat is al ondertussen ook weer 20 jaar geleden. 20 jaar, nu 20 jaar. Ja. Het is een geweldig verhaal. Ja, als ik hoorde ook nog zeggen dat je nog even zo'n beetje de gymnastiek hebt gedaan bij Olympia. Ook nog, ja. Maar ik ben er ook nog jaren bij geweest. Dus meer dan 100 jaar in het verenigingsleven. Wie jij geteld, ja. Moet je voorstellen, we zitten hier met iemand die meer dan 100 jaar in het verenigingsleven gezeten. Bestuurlijk. Maar ook natuurlijk altijd te bieden. En het chique Reuzengilde pak, bij wijze van spreken. Ja. En ik hoor net van Ger zeggen, ja, als Remun 800 jaar besteedt, en dat is over een jaar of 4, 5 geloof ik, hè, denk ik. 6, 7 jaar. Ja, 32, dus 6 jaar nog. Ja. Dan betekent dat als de Reus 50 is, dan zit je... Daar gaat je met, hè? Daar gaan we voor. Ja, goed. Ja, zo'n jong bleutje. Ik bedoel, ze hebben gezegd zo lang geleden dat ik 80 was. Dus het is al, ook al een tijd geleden dat. En dan zeg je van, ja, het is fantastisch dat er zo'n vrijwilligers zijn. Maar had het net over Beb Hanning. Beb Hanning, dat was die zus. En als ze vroeger binnenkwamen bij de Donderbul, de laatste jaren in de Donderie, ja, dan zat er Beb en zo het Elder. Ja. En je verkocht door de penningen, je zat aan het receptieboek. Ja. Je zat
maar altijd op de achterkant. Maar wie kwam dat je in die beginjaren lid kon weer? Ja, dat weet ik niet. Er waren geruchten dat er geen vrouw die. Geen dames aan als lid. En toen op een gegeven ogenblik kosten we ons wel opgeven, maar toen moesten we ons opgeven dat verwerkend lid zullen worden. Ja, en toen hebben we toen een damescomité opgericht. En was ik met Marja Gulekers en later zijn er nog meer dames van de Raad van Elf bijgekomen. Die ook weer weg zijn gegaan. En toen zijn we nog overgebleven met Mariet van Kruchten en Truus Slaas en ik. Ja. En we hebben altijd nog heel veel contact gehad. Maar ja, Mariet is dus helaas, daar ben ik 43 jaar vriendin met geweest. Dat doet me nog altijd heel veel pijn. Maar en met Truus heb ik nog altijd contact. Okay. Ja. Ja, en Beb is dus ook helaas ontvallen dan. Beb is ook, ja. Du hebt 2 zoons. 2 zoons. Eén kleinzoon, begreep ik. En ook nog een achterkleinzoon, of niet? Nee. Ik heb alleen een kleinzoon. En de ene kleinzoon, die gaat straks heel wijd weg wonen? Die gaat heel wijd weg. Die gaat naar Curaçao, ja. Vanwege zijn werk? Ja, vanwege zijn werk, ja. Wat mij dan triggert, je hebt 2 zoons. Is er nooit een wie die Raad van Elf geweest? Of Prins? Ze hebben mijn Frank, de arts, hebben ze toen eens gevraagd voor jubileumprins. Hij woonde in Echt, nu was het geen bezwaar geweest, want dat had allemaal van hier uit gekend. Maar hij had er de vrouw niet voor. Dat stond er absoluut niet achter. En ja, dat weet je als de beste. Als je een partner hebt die in een verenigingsleven zit, dan moet de vrouw achter staan. Er moet een sterke vrouw achter staan, ja. En dat geldt ook voor als ze erin wil blijven in het bestuur, dan moet ook een sterke vrouw zijn. Want vaak, ik heb toevallig ook een vrouw die altijd met me metgetrokken is. En dat is natuurlijk wel heel erg belangrijk, want dan hield ze het ook langer vol. Ja. Gewoon nog even naar Ger. De laatste keer heb ik het gezelschap gezien bij het Garde-treffen. Het is en blijft natuurlijk wel een geweldig mooi gezelschap. Hè. Dat is inderdaad. En ik ben ook nog blij dat we ook een bestuur hebben, een voltallig bestuur, ja. Dus zeer enthousiast. Ja, met elkaar de showwasong gaan zitten. We hebben een paar jaar geleden een kleine dip gehad. Maar we hebben een beetje reclame gemaakt. We hebben 6 nieuwe leden erbij gekregen. En we hebben ook mensen opgeroepen. Weer anders dan gasloper. Doe ik een keer dat pekske aan. Loop een keer met ons met. Want het is toch een geweldig mooi pekske als je dat aan hebt. Je loopt een rondje, maakt een beetje reclame. De kans met mensen. Iedereen zegt, wij missen dat. Ja, stuf wat er boven op de kathedraal staat. Dat is toch, en het is een geweldige vereniging. En ik zie ook wel eens jeugd kijken naar onze ding. Komt dat toch bij, lopen ze een dag met of gangen ze een dag met de bus met ons naar Nieuwpoort of Bergen op Zoom. Het zijn misschien maar 5 evenementen per jaar op een zondag dat we een keer uittrekken, maar het is een geweldige happening altijd. Dus ik zou zeggen, kijk eens op onze website, Reuzegilde, Remuns Reuzegilde, dan vinden ze alle informatie. En meld je gewoon een keer aan, zeg ik wil eens een keer metlopen en metgaan of een half jaar of en is het niks, dan is het niks. En is het Oproef, dat kan altijd, ja. Je krijgt sowieso een half jaar proef. En dan zullen de leden ook zeggen, nou heb ik allemaal klik samen, gaat dat goed samen. Ja. Nou, geweldig, ja. Wie zo spreekt over die vereniging. Ja, maar de bezorgde wereld vrijwillig. Er was Prins, er was bij Hoti Club ook weer met die trommel die elk jaar ben ik wel. Tableau vivant. Tableau vivant. Dat kosten we allebei in het opkomen. Ja, zie je met die trommel en ja, tableau vivant. En dan, als je het dan ziet, wat doet dat allemaal in dat verenigingsleven thuis? Ja, ook een jongen het veld, de bekker uit het veld, vreugde, dan de zoon van. Ja, en dan is het vooral, het onderwerp bestaat ongeveer, je hebt meer dan 50 jaar. Je zag weer verwonden, ik was gisteren bij Jemens, die woont recht tegenover dat dierentuintje daar, wie ze van spreken. Pas geleden ook geweest. En dan, ja, dat was het eerste stuk van de Donderberg. Hè. Ja. En daar is naar de rand ook de Donderberg, zal ik maar zeggen, hun activiteiten gaan haaien. Ja. Het was ook een bijzondere tijd. Toen in die Eikerk, waar nu de dierentuin is, het zwaar door. Maar wat wil jij nu tegen die Gert uit een oproep voor nu leden? Jonglui, meisjes, jongens, wat heb je allemaal niet? Wat zou je tegen die mensen willen zeggen? Van, goh, doen ze een oproep van hoe het investeerder
In een halve binnen. Reuzegilde. Ja. Nou, Loester, ik ben altijd heel groots geweest. Dat ik lid was van het Reuzegilde. Heel prachtige vereniging, van hele leuke groepen altijd. Ik zal ook zeggen van, kom erbij en probeer het. En ze zullen er geen spijt van krijgen. Dat is een heel mooie vereniging. En ik ben er wel overtuigd, als u het zo vragen voor de Donderbul, zou ik het precies hetzelfde zeggen. En bij de Donderbul hebben we een hartstikke fijne tijd gehad. Hele mooie tijd, ja. Gerde heeft nog een opmerking. Nou, het kan ook zelfs kinderen zijn. Hè? Maar als je nu naar de brandprocessen kijkt, dan zijn zelf moeders met kleine kindjes, we hebben ook kleine pekjes, ook voor kleine meisjes, kleine jongens. Dus als ze zegt, ja, ik zit met mijn kinderen metbrengen en metlopen, aandoen. De brandprocessie was dit jaar heel bijzonder, of niet? Dat begreep Dat was ik. vorig jaar al heel bijzonder. Dat was 350 jaar bestaan. Ja, dus ja. ik ben benieuwd wat ze dit jaar... Het wordt wel weer heel groot opgepakt. Ik zit dicht bij Eemstede ook weer met belast is bij mij onder het dak. Die heeft ik ook laten strikken voor de brandprocessie. Dus mijn kleinzoon, die rent daar dan ook bij rond. Maar het is geweldig dat er weer jong lui zijn die dat oppakken. En, maar nou, bijzonder, ik heb een prachtig verhaal. Maar het heeft ook het gebracht. Het heeft ook vreugde gebracht, plezier gebracht. Af en toe misschien ook wel eens geleid. Want dat gebeurde ook, hè? Ja, dat gebeurde ook. Er vallen mensen weg die ze natuurlijk betreurst. Dat is zo. Maar verder, ik heb een hele schone tijd ook bij het Gilde, ook bij de Donderbul. Ja, echt fijn. Het is geweldig, wie voor met een paar mensen zitten. En ja, ik ben met mijn 77 jaar ten opzichte van L. Maar het genoot ernaast, L. Hanning was het meisjesnaam. En daarna heeft het zijn man getroffen. En het schoon is, haar schoonvader, dat zit ook weer op het bestuur van de Veldmuis. Dus het vindt zich allemaal in elkaar. Of dat nu in het veld was, of in ons nu, wie ik moet je spreken toen. En één keer nu weer, 50 jaar geleden. Want toen woonde ze al 10 jaar hier. En toen was ze pas de eerste woningen te boeken daar in het veld, zal ik maar zeggen, op het Onderberg. Geweldig wie ze dat toch gedaan hebben. We gaan zich nu de bloemen geven van Ummer. En als we praten over een bos bloemen, dan is het ook echt een mooie bos bloemen. Altijd weer op een u. En die komt van Ummer. En die man, de zaak is niet genoemd naar een Ummer, maar die heet zo. Die heet Ummer. Ja, dat is een jong, die heeft van de geboortenaam gekregen Ummer. Vlaai van Heerschap. We zijn al door dik verwend met een ander vlaai, wie ze spreken. Dus ik zou zeggen, als ze alleen stond bij zie, dan krijg je die vlaai niet op, maar dan kun je best op een goede plaats terecht, of niet? Ik heb op een goede plaats terecht, ja. Richard L. Ja, Ja. ik heb opstaan. Nee, dat is goed. En de vlaai. mooie Ja. bloemen. En de vlaai twee maken, dus je hoort nou eens naar te kijken. Ja, beste lui. Ja, wat is het nu nog zonder als je gewoon op een camp in een prachtig huis, waar El zijn leven als het ware gedeeld heeft met zijn kinderen en met zijn mannen. Hij zit het nu alleen. Maar het staat niet alleen in het verenigingsleven, want daar hebben ze hem natuurlijk op deze manier veel vrijwilliger van de wijk gemaakt. Het is ook een bijzonder vrijwilliger. Ik dank die ervoor, ook voor alles wat ze al die verenigingen gedaan hebben. Want zonder vrijwilligers geeft de gemeente helemaal niks. Het geeft ook naar Gerrit, want Gerrit doet voor zichzelf een beetje weg. Doordat ze de bloemen en deken kus. Maar als ik al die jaren bij elkaar tel, dan kom ik ook wel een heel stuk die in een vrijwillig. Ik ga gelukkig 11 verenigingen. Ik vroeg wel eens de mensen, zit zo bij een vereniging? Nee, geen één. Ik zeg, wat doe je met in de vrije tijd? Ja, op het terras zitten. Ik zeg, nou, ik heb 11 verenigingen. 11 verenigingen? Ja. Wanneer doe je dat? Ja, ik zeg, als je op het terras zit. Ja. Je bent niet voor boek, vind ik, of niet? Maar ondertussen, je moet op een gegeven moment ook afscheid kunnen nemen en zeggen van oké, wat is het belangrijkste? Ja. Bij 4 verenigingen over en gang door mee door. En dan door dat uit gehoord en als op een gegeven moment een leeftijd bus, dan moesten ze zeggen stoppen met een aanjang. Ja, maar merk je wel niet als dat de ervaring ook. Want ik zeg altijd zo, lui die lang metlopen, die hebben een stuk ervaring. En die jongeren die komen er allemaal aan, maar 4 weten de kortste weg als ze het wil bereiken. Ja. Klopt dat? Nog veel ervaring? Ja, dat klopt helemaal, ja. Sommige mensen denken, niet zo moeilijk denken. Je kunt beter dat doen. Oh ja, dat is een goed idee. Ja. Klaar. Zo moet het. Meid, hartstikke bedankt. En ook zo, al die zo'n jaren, dat ik tegen een web erop, de consumptie moeten we eens kopen of ik maar eens inschrijven. Dat is altijd een openbaring. Dankjewel, hè. Het succes toch. Ja, beste lui, dat was het vanuit de camp. Volgende week zitten we waarschijnlijk weer ergens anders.
En hoop ik dat Geer ook eens nadenkt van, goh, welke vrijwilligers zitten bij mij in de omgeving? Laat het dus weten. En dan zit je gewoon op kanaal 45 bij Roermond Nieuws. Bedankt. Tot ziens. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn Heerschap en Bakkerij Heerschap. 365 dagen per jaar ambachtelijke en verse producten van Bakkerij Heerschap. Verkrijgbaar bij de Albert Heijn Heerschap supermarkten in Roermond.